Nou, dames en heren, het eerste nummer naar de pauze is een instrumentaal nummer, Popcorn. Wij kenden het niet. Ooit gespeeld op een synthesizer. In 1972 kwam de Amerikaanse groep Hot Butler met een instrumentaal nummer. Die al gezegd had, dit is Popcorn, dit wordt een wereldhit. En het thema wordt toegespeeld met de preset synthesizer. Vandaag is dat gearrangeerd door Riedolds voor het slagerensemble van de fanfare Juliana. Dames en heren, nu weer terug naar de pauze, percussiegroep onder leiding van Riedolds. Wat het ook allemaal met een slagwerkgroep kan maken. Geweldig.